Zeg Jeff, waar gaat die last minute heen? Last minute gaat naar Spanje, overal. Last minute, Aruba, Antalya. Ik dacht gewoon hoog de hitlijst in. Ik hoop het wel, ja. Ik hoop het wel. Ik hoop een top 10 notering misschien. Top 100 zou een keer leuk wezen. Die andere liedjes hebben op 13 en 50 staan, maar goed, we wachten het af. Ik hoop het wel. Hey, hoe gaat het verder met Jeff? Het gaat heel goed. We zijn heel veel aan het zingen. We zijn veel het land door. Veel grote evenementen. En nu weer hier in Valkenburg, Radio NL Zomertour. Dus het gaat helemaal goed. Kan je nog wel een beetje combineren als stratenmaker en het zingen? Nou, het is moeilijk. Het was zo moeilijk, maar het wordt wel steeds moeilijker. Ik merk wel dat ik gewoon heel veel zing en wel iets minder straat. Nou ja, goed. Dat is ook wat ik wil natuurlijk. Zit je al een beetje op de vooravond voor de keuze? Ja, stop ik met straten? Ga ik fulltime voor zingen of is dat nog niet aan de orde? Ja, zingen is wel mijn passie natuurlijk. We hebben een mooi album opgenomen. En dat wil je nu ook aan de mensen laten horen. Ja, stratenmaker is het is een zwaar beroep. En als je fulltime zanger wordt, dan kun je niet meer straten. Maar goed, we zullen het leren in de toekomst. Hey, de last minute, hoe ben je daarop gekomen? Is dat voor je geschreven? Heb je dat zelf bedacht? Nee, Jeroen Engelbert en Pim Koopman, die ook voor de rest van de liedjes verantwoordelijk zijn, die hebben last minute geschreven. Ja, en je treedt gigantisch wel op in het land en je hebt een leuke platenmaatschappij achter je staan, hè? Klopt, Eatwell Music. En waar ik heel erg blij mee ben, als enige volkszanger ook. Bertolf, Lief, Ellen Clark zit erbij. En dat ik er dan bij zit als volkszanger, daar ben ik heel erg happy mee. En ze doen een hoop voor me. Nou, ik vind hoe het nu gaat, vind ik prima, weet je. Ik ben heel erg happy. Ik mag veel mijn nummers zingen, weet je, door het land heen. En dat doet me goed. Dus ja, wensen, gezondheid, dat mijn gezin gezond is en dat ik maar een hoop fans mag krijgen. Hè? En veel mensen mijn album kopen.